Hallo allemaal, we hebben even een kleine storing, want Tanja, haar connectie doet het niet helemaal goed, maar dat is binnen 2 minuutjes opgelost. Ondertussen kunnen jullie vast in de chat aangeven waar jullie vandaan komen, dan weten we ook waar jullie nu zijn. Even kijken, Tanja. Anders ga ik Judith maar even uitnodigen. Ik kan die vast nog niet. Marta. En hey, iedereen die... We horen je nu. Nee, Tanja, haar connectie doet het nog even niet helemaal goed. Dus ik dacht, ik nodig jou maar even uit. Kunnen wij hartstikke goed. Het woord weer Oké, ik ben ik ben heel erg benieuwd. Het is een beetje een rare van afstand. Mijn naam is Judith en ik ben coördinator van Top Traineeship. En we zitten hier eigenlijk met 2 top trainees en Pam, die ook deel uitmaakt van het topteam en vanuit Bonaire. We gaan jullie niet pesten met hoe mooi weer het is, want het is bij jullie hartstikke mooi weer, dus daar gaan we het niet over hebben. Maar we gaan jullie wel vandaag in het webinar meenemen in wat top, en met name top traineeship, voor jullie zou kunnen betekenen. Het is een van de eerste reeks van de webinars. Er volgen er dus meer. Vandaag gaat het echt eigenlijk over jullie en over het hele traject. Dat gaan we in stapjes doen. Er volgt nog een webinar op 9 september, maar dat is meer inhoudelijk van oké, waar praten we dan over als we het hebben over aanbod en banen en werkgevers. En hopelijk, als alles doen, 2 zelfs, en hopen we jullie allemaal te kunnen zien. Dus nu heb je rechtstreeks contact met Bonaire. We zijn te gast in een vergaderruimte van het Openbaar Lichaam Bonaire. Daar zijn we heel erg blij mee natuurlijk, dat we hier kunnen zitten. En wij zitten hier met z'n vieren om toch een beetje nog de schwung te hebben. Maar waarschijnlijk zitten jullie misschien wel helemaal alleen ergens op je kamer. Of misschien wel lekker buiten, dat kan natuurlijk ook. En ik zie een handje. Ik zie een handje van Terrence. Terrence zit er ook. Terrence, wil je wat zeggen? Oh, Terrence zegt zo meteen iets. Ik weet niet waarvoor het handje was, maar het was wel een zwaai. We wachten nog steeds een beetje op Tanja, Luc. Ja, inderdaad, we wachten nog op Tanja, maar als het met haar niet lukt, dan kunnen we volgens mij ook gewoon doorpakken. Oké, en dan komt zodra ze erbij is, dan gaan we gewoon weer terug naar haar gedeelte. Maar ik denk dat je een hele goede introductie hebt gedaan. Het doel van de webinar is duidelijk. Ik ga even kijken wie hierna komt. En ik denk dat we misschien dat het leuk is om te beginnen met het filmpje in dat geval. Dan krijgen mensen ook een betere impressie van wat het eigenlijk is, het Top Traineeship. Daar hebben we een heel leuke video voor. Ik zal hem even opzetten. Top. Allereerst wil ik jullie van harte feliciteren met het behalen van jullie diploma. Jullie zijn nu Young Professionals. Mijn naam is Kenneth Charlemagne, trainee communicatieadviseur bij het Openbaar Lichaam Bonaire. En 2 jaar geleden stond ik op dezelfde plek als jullie. Ik moet eerlijk bekennen, als je me 2,5 jaar geleden had gevraagd wat mijn toekomstplannen waren, was Bonaire niet in mij opgekomen. Wat moet ik als geboren, getogen Amsterdammer uit het centrum buiten de stad doen? Eilanden als Bonaire, Curaçao, Aruba kwamen alleen maar voor in mijn winterse fantasieën. Eenmaal op Divers Paradise kan ik zeggen dat dit een van mijn beste beslissingen is geweest. Tuurlijk zijn er op- en aanmerkingen, maar die vergeet je wel weer wanneer je lekker chillt in de natuur of lekker dobbert op zee. Op Bonaire is er ruimte om je zowel op professioneel als op persoonlijk vlak goed te ontwikkelen. En dat is goud. Ik wil jullie allemaal aanmoedigen om de juiste keuze te maken en dat is Bonaire. Mocht je vragen hebben, check mijn mail, check mijn social media, check mij. Ik zie je gauw.
En daar hebben we Tanja, perfecte timing. Bom dia, Bontari. Wat fijn dat jullie al een beetje begonnen zijn zonder mij. En wat fijn dat we Kenneth hebben gezien in Bonaire. Ik zal me even kort voorstellen nog. Ik ben Tanja Fraai en ik ben manager van WeConnect. En nou, al 3 jaar, volgens mij Judith, mogen wij in opdracht van het ministerie van Binnenlandse Zaken en de lokale overheid in Bonaire meewerken aan het mooie top traineeship Bonaire. Ik kijk Luc even aan, want moet ik nog even iets vertellen over een beetje over de voortgang, wat we de komende 1,5 uur gaan doen? Zal ik dat nog eventjes doen? Oké, ja, doe het maar even. Nou, vanaf nu kan je gewoon van het begin beginnen. Ik ga weer terug achter de schermen en dan wens ik jullie veel succes. Oké, dankie. Nou, ik zit dus in Amsterdam, maar heel veel van onze gasten zitten gewoon lekker in Bonaire vandaag. En het draait natuurlijk ook allemaal om Bonaire. Ik ga jullie, Judith heeft zich volgens mij al voorgesteld vanuit Bonaire. We gaan jullie zo meteen voorstellen, of laat ik dat gelijk eventjes doen. Even kijken of ze al klaar zit. Is Pam Everts. Pam, ben je daar? Programmacoördinator van TOP. Ik zou Pam eigenlijk even willen vragen of ze wil uitleggen wat het traineeship is en wat het andere onderdeel van TOP is. Want er zijn eigenlijk 2 programma's binnen dat mooie TOP-programma. Dus ik ga even kijken, daar is Pam en dan geef ik jou heel graag het woord. Ga je gang, Pam. Ja, dankjewel Tanja. Bon dia, bon tardi iedereen. Ik ben Pam Everts. Ik ben de coördinator van Top Bonaire. Of de lokale coördinator van Top Bonaire. Want we doen het met een team. Judith hebben jullie net al ontmoet. Tanja kennen jullie erg goed. En dan hebben we in Den Haag ook nog een coördinerend team wat samenwerkt om Top voor elkaar te krijgen. Top bestaat uit 2 trajecten. Uit het leertraject en het traineeship. En nou, we zijn hier vandaag voor het traineeship. Maar omdat Judith zo meteen meer gaat vertellen over jullie deel, ga ik wat meer vertellen over hoe het hele programma eruit ziet. Top bestaat uit 2 reguliere trajecten dus. Het leertraject en het top traineeship. En het top traineeship is bedoeld voor jonge talenten die net zijn afgestudeerd. En vanuit het buitenland of Nederland hierheen willen komen. En zij komen samen in de klasje terecht met lokale ambtenaren die hier dus al werken en wonen. En die lokale ambtenaren die zitten in het topleertraject en die doen samen met jullie, volgen die trainingen, krijgen die coaching 1-op-1 en doen jullie ook mee aan alle community activities die we met elkaar organiseren. Even kijken, dit jaar zijn er 10 deelnemers aan het leertraject en 4 trainees. En die zitten dus samen in hetzelfde klasje. Dat is denk ik ook wel leuk. Jullie gaan zo meteen meer horen van de toptrainees. En hoe zij dat ervaren om in een gemengd klasje te zitten. Maar daar komt het eigenlijk op neer. Het leertraject is 1 jaar en het traineeship zal 2 jaar zijn. Ja, ik heb een vraag, Pam. Wat of waarom is het leuk voor die top trainees, zeg maar, om ook gelijk in contact te komen met de zittende ambtenaren, laat ik het even zo noemen. Waarom is het fijn als dat mengt, als men elkaar ontmoet? Nou ja, op het eiland werkt alles op een specifieke manier. En als je net bent afgestudeerd, dan zit je boordevol met kennis, een frisse blik en energie om te gaan. Maar wat jij voor ogen hebt en je aanpakt, dat hoeft niet altijd precies te werken in lokale context. En daarom is het super mooi dat je dus samen in een klasje komt met ambtenaren die hier al langer zijn. Want zij weten vaak hoe het er aan toe gaat. Zij kennen de informele routes. Zij kunnen je goed adviseren over hoe met bepaalde zaken om te gaan. En ik denk dat dat echt vooral de meerwaarde is van die gemengdheid. Ja, oké. Pam, de laatste vraag aan jou. Waar ontmoeten de trainees jou in dit traject? Want ik kan me voorstellen dat ze vragen hebben. Bij wat voor vragen zeg je van, kom maar? Ja, dus wanneer het gaat over algemene vragen, bijvoorbeeld over het trainingsprogramma, wat voor les je hier gaat krijgen, hoeveel uur je daar ongeveer mee kwijt gaat zijn, bijvoorbeeld ook over de community activities. Wat is die top community nou en wat moet ik me daarbij voorstellen? Waarom is dat zo belangrijk en wat wordt er van mij verwacht daarin? Dus
We hebben een denktank, we hebben een vereniging die gaat starten. Dus kortom, naast het reguliere programma zijn er ook nog andere zaken waar je als toptrainee rekening mee mag houden. Dat zijn de algemene zaken die ik ook organiseer, dus waar je echt bij mij terecht kan. En voor alles met betrekking tot het traineeship zelf, je begeleiding, dan kan je het beste naar Judith gaan. Oké, en bijvoorbeeld heel praktisch, ja, ik denk al lekker vooruit, maar december, Nederland, je hebt gesolliciteerd met succes, je wordt toptrainee, volgens mij komt er een verhuisploeg, containers, huisvesting. Dat ben jij, Pam, of dat is Judith? Ja, het gaat altijd naar dezelfde inbox, dus naar info@topbonaire.com. En dan kijken Judith en ik onderling wie welk stukje oppakt. Oké. Dus eigenlijk hoef je daar niet zo zorgen over te maken. Nee, oké. Dankjewel voor dit moment, Pam. Pam blijft bij ons. Hè? Dus als jullie denken van, ik heb al een vraagje aan haar, dan kan je hem gewoon lekker in de chat stellen. Pam zit in Bonaire. In Den Haag hebben we het initiatief is mede van het ministerie van Binnenlandse Zaken. Dus ik hoop dat Amber ook klaar zit. Amber van het Hof. Ik noem haar eigenlijk projectleider vanuit het ministerie van Binnenlandse Zaken. Jullie moeten je voorstellen dat er heel erg veel wordt samengewerkt. Hè? Pam overlegt natuurlijk heel veel met wat wij dan Den Haag noemen. En binnen Den Haag is dat grote ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. En daarbinnen is dus Koninkrijksrelaties en daarbinnen zit dus Amber. Ik vraag eigenlijk echt even of we Amber ook kunnen zien. Zit Amber al klaar of is ze nog niet? Misschien komt ze zo meteen. Anders gaan we eventjes door. Dan komt Amber zo meteen met Chris. Zit Christopher klaar? Christopher Frans. Ik ga even wat vertellen over Chris. Lid van het topteam natuurlijk. Hij is eigenlijk de topcoördinator van wat, ja, zo eventjes makkelijk in de volksmond in Bonaire heet het OLB. OLB. Denk je, wat is het OLB? OLB is heel erg belangrijk, want het is een hele belangrijke partner in top. Chris is die coördinator binnen dat openbaar lichaam in Bonaire. Ik vraag eventjes aan Judith, want we gaan zo meteen naar de twee trainees toe. Die kunnen ook meer vertellen over OLB. Maar even naar Judith om kort te vertellen, wat is Chris zijn rol als coördinator vanuit het OLB? Ik heb weer geluid, denk ik. Ja. Chris en ik doen heel veel dingen samen. Het OLB is inderdaad het openbaar lichaam Bonaire. Dat kun je vergelijken met de gemeente, het gemeentehuis en alle diensten daaromheen. Vindt de OLB een beetje dat niet zo mag zeggen, maar voor mensen die niet hebben is het een goed vergelijk. En Chris, omdat hij zelf heel veel functies gehad heeft en nog steeds een belangrijke functie vervult in dat ambtelijke apparaat. Hij zit nu heel dicht tegen de gezaghebber aan, dicht bij het kabinet. Weet heel veel van de interne aangelegenheden binnen het OLB. Een traineeship hebben we het over een baan, diverse opdrachten, het is maar net hoe je dat eigenlijk wil benoemen. En juist Chris heeft heel veel zicht op, samen met andere collega's natuurlijk, wat er speelt binnen het openbaar lichaam. Dus op het moment dat een trainee binnen het OLB aan de slag gaat, en er zijn dingen die misschien anders kunnen, beters kunnen, een andere opdracht zoeken, een wisseling, et cetera, dan is Chris daar primair voor aanspreekbaar. Ja, oké, duidelijk. Als er overal dingen zijn die niet lekker... Als er overal dingen zijn die niet zo lekker lopen, die meer op het persoonlijke vlak liggen of et cetera, dan spring ik ook in of we doen dat dan weer samen. Maar echt inhoud, opdrachten, vacatures, et cetera, dat ligt primair bij Chris. Ja, en misschien ook nog even goed, Judith, om te vertellen, het OLB is de grootste werkgever van het eiland. Hè? Er werken iets van 500 mensen bij het OLB. Dus dat is een hele grote organisatie. Dan ga ik straks ook natuurlijk aan Terrence en Danique vragen, hoe handhaaf je je daar, zeg maar, als nieuwe trainee? Ja, nou ja, dat is dus inderdaad straks ga ik... Is Chris er? Ja, Chris is er.
Ik zie Chris. Chris, kun je ook eventjes in beeld komen? Want wij zien jou nu in de chat. Maar de vraag is eigenlijk, Chris, als het je lukt om ook even toegang te krijgen tot het scherm. Van hoe dat hele grote OLB, dat grote openbaar lichaam, waar dus al die overheidsdiensten van Bonaire samenkomen. Hoe handhaaf je daar, laat ik zeggen, als trainee? Is daar dan begeleiding voor? Ik zie Chris nog niet in beeld. Dus ik kijk Judith eventjes aan. Misschien komt Chris zo meteen. Maar zou je daar iets kunnen over vertellen, Judith? Want ik kan me voorstellen dat je best wel het gevoel hebt van... waar ben ik in deze organisatie? Nou ja, ik denk sowieso dat misschien wel voor veel organisaties geldt. OLB is een grote organisatie. Ze zijn niet de grootste op het eiland, maar wel een grote organisatie. En we praten echt over een ambtelijk apparaat. En een ambtelijk apparaat functioneert anders dan inderdaad bijvoorbeeld een ziekenhuis of een hele commerciële instelling. En om daar je weg in te vinden, vaak als young professional, en als je ook bijvoorbeeld nog geen stage hebt gelopen in een ambtelijk apparaat, of op een ministerie of in een gemeente of bij de provincie, dan kan dat best wel lastig zijn. Het beeld van de ambtenaar, dat verandert natuurlijk en dat verandert ook op Bonaire. Maar het vergt wel vaak aanpassen. Het tempo ligt misschien wat anders. Niet zozeer lager, maar dingen gaan wat anders. Het is meer bureaucratie. Het heeft wat meer hiërarchische lijnen. En veel dingen duren lang. Dat is niet zo bijzonder hoor, want dat is in Nederland ook. Denken allemaal dat we heel snel zijn, maar dat valt best tegen. Maar inderdaad, binnen het ambtelijke apparaat, binnen het OLB, kunnen dingen gewoon over heel veel schijven moeten gaan. Soms is dat ook wetmatig en soms omdat dat nou eenmaal misschien bij ambtenaren hoort, dat iedereen er toch even naar wil kijken. En daar moet je echt wel, daar moet je wel je weg in vinden. Maar ik denk dat ook juist de twee trainees die we hier hebben bij ons, die daar misschien ook echt wel zelf wat meer over kunnen vertellen. Maar ja, als je daar tegenaan loopt, praat met Chris. Oké, nog even één vraag voor jou, Judith. En dan gaan we naar Terrence toe. Want dit is het eerste webinar. Hè? We gaan 2 webinars organiseren over top. En 2, hopen we ook, gewoon echt lekker fysieke bijeenkomsten waarbij we elkaar kunnen zien. Ja. Dan stapt Judith in het vliegtuig, doet een mondkapje op, komt helemaal naar Nederland toe. En dat is op 23 en 24 september. Nou, het gaat allemaal nog een keer straks roepen voor jullie. Maar dat zijn dus de echte wervingsbijeenkomsten, laten we ze zomaar noemen, waarin Judith ook vacatures heeft. En nou ja, waarin we al een fase verder zijn. Nou, tussen dit webinar en die bijeenkomsten eind september zit nog een webinar. En dat doen we op woensdag 9 september. Ook rond, precies deze tijd eigenlijk. Judith, wat verwachten we van 9 september? Want ik kan me voorstellen dat Rosien, Kimberly, Laurianne vooral willen weten van om welke werkgevers gaat het. Daar weet je dan tegen die tijd misschien meer over? Ja, dat ligt natuurlijk wel in de bedoeling dat we daar meer over weten. En we weten al wel wat, maar we weten zeker nog niet genoeg. En er zijn ook nog wel wat ketenpartners daarover aan het nadenken. Maar de bedoeling van die 9 september is om wat meer en wat concreter te kunnen vertellen over, oké, het openbaar lichaam is op zoek naar een trainee in de richting, even voor de hand liggend, bestuurskunde. Opdrachten zouden ongeveer kunnen zijn, bla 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 bla. We zijn nu heel hard met z'n allen daarover aan het praten. En nogmaals, er zijn echt wel wat topjes zichtbaar. Maar gewoon nog niet echt concreet. En we willen dat eigenlijk 9 september, proberen we ook een beetje te pushen. Dan hebben we het weer over. Ambtelijk apparaat, kan wat traag gaan. Het is natuurlijk nu een vakantie, we hebben COVID gehad, iedereen is druk. Maar we proberen echt 9 september het veel meer daar inzicht in te kunnen geven. En we hebben ook werkgevers, dus het OLB bijvoorbeeld, uitgenodigd om deel te nemen op een manier die hen past. Dat kan zijn het inzenden van een videoclip of inderdaad hier met ons weer zitten en zelf een praatje kunnen doen. Maar ik denk dat we vandaag echt met elkaar kennis gaan maken over top en top traineeship.
dat we op 9 september veel meer de diepte ingaan van oké, wat liggen er dan nu voor opdrachten? Zodat je al veel gerichter kunt denken van hey, is dit wat voor mij? Zit dat in mijn richting of nou nee? En dan fysiek kom ik inderdaad met mijn mondkapje en dan stap ik in het vliegtuig. En dan hoop ik echt met elkaar gewoon live te kunnen praten en te ontmoeten. En dan kom ik ook daadwerkelijk met een stapeltje opdrachten, vacatures onder mijn arm. En vanuit daar gaan we veel meer de diepte in over vacatures. Maar die zijn ook inderdaad voor persoonlijk contact, je vragen stellen, nog misschien meer het sollicitatietraject even met elkaar door te nemen. Maar vooral dat even elkaar in de ogen kijken is altijd heel belangrijk. En even zeggen hoor, ik heb hier wel de pastetje. Ja. Wij zitten hier aan de pastetje. En dat gaan we dan dus ook doen. Jongens, echt alsjeblieft september voor iedereen pastetje. Oké, dank je Judith. Nou, ik stel voor dat we Terrence het podium geven. Ja, ik kan Terrence introduceren, maar dat kan hij zelf natuurlijk veel beter. Dus ik wil Terrence vragen of hij toegang tot de room wil vragen. Terrence is dus obviously een van de trainees. Ja, dat is een hele bijzondere jongeman. Terrence, bon dia, goedemorgen. Ga je gang, the floor is absolutely yours. Bon dia, bon tardi, Tanja en alle deelnemers van dit webinar. Dank voor jullie aanwezigheid. En ik ga me een beetje voorstellen. Ik ga ook een beetje praten over wat ik hier bij het openbaar lichaam doe. Wat ik als trainee meemaak. En hopelijk inspireer ik jullie ook om te solliciteren naar een functie. En ook deel uit te komen maken van dit programma. Ik vertel eventjes een beetje over mezelf. Wie ben ik? Ik ben, zoals ik ook op die slide heb gezet, ik ben een eilandskind. Dat ben ik in hart en nieren. Maar ik heb toch een uitstapje gedaan naar Nederland om kennis op te doen. Zoals heel veel van ons hebben gedaan. En daar heb ik ook gestudeerd aan de Universiteit Leiden. Ik heb bestuurskunde gestudeerd. Maar mijn hart en nieren zijn dus nog steeds op mijn eiland voornamelijk. Maar toen ik de kans kreeg om naar Bonaire te komen, dacht ik, hey, die ligt heel dicht bij thuis. En die heeft ook heel veel grote uitdagingen. Dus waarom zou ik dat niet aangaan? Nou, ik heb, zoals ook op staat geschreven, ik heb een passie voor sociaal beleid vooral. En ik ben af en toe ook een zanger. Dus misschien als je komt, dan hoor je me ook even. Ik ben op Curaçao opgegroeid, naar Nederland gegaan om te studeren. Ik heb een stage gelopen op Curaçao Terrence? in 2005. Terrence? Oh ja. Sorry. Ja. Kan je ietsje harder praten? Oh ietsje ja. harder. Nee, prima. Want ik hoorde jou zachtjes zeggen, ik ben ook nog zanger. En ik dacht, oké. Dus, ja, ik probeer... Daar. Is dit beter? Ja, dit is beter. Oké, ja. Nee, ik ben geboren en getogen op Curaçao, naar Nederland gegaan om te studeren. Ik heb een stage gelopen op Curaçao. Toen weer naar Nederland gegaan en nu ben ik op Bonaire. Toen ik aankwam op Bonaire in 2018 ben ik beland bij een van de 4 directies van het openbaar lichaam. Dat is directie Samenleving en Zorg. Die is natuurlijk belast met samenleving en zorgzaken. En daar mocht ik me bezighouden met het beleid omtrent de wijkontwikkeling. Dat was een hele leuke, leerzame en uitdagende periode. Daar kan ik misschien straks een beetje meer over vertellen. Sinds een jaar ongeveer ben ik werkzaam bij het bestuurscollege. Voor een van de gedeputeerden, die van Samenleving en Zorg. En hou ik me bezig met een project genaamd Accesso. Dat is een project dat zich richt op het versterken van de sociale dienstverlening op Bonaire. En dat is een relatief grote traject, waarbij het gaat om het samenbrengen van diverse hulpverlenende organisaties. En dat is heel uitdagend en heel erg leuk. Waar ik me vooral bezig hou on a day-to-day, zeg maar, is heel veel contact met mensen. Ik praat met directeuren, met managers, met mensen op de werkvloer, af en toe met ministeries zelfs.
En dat is heel afwisselend en dat is heel erg leuk. Verder doe ik van alles en nog wat. Ik maak nieuwsbrieven klaar en ik werk mee aan plannen van aanpak en inhoudelijke documenten. En het is echt, ik kan eigenlijk voor geen leuker opdracht zelf hebben gekozen. Dat is echt heel erg leuk. Nou, ik ga even naar de volgende slide. Nou, eigenlijk is de hamvraag, waarom zou ik kiezen voor Bonaire? Waarom zou ik naar dat eiland gaan? Het is toch, weet je, zo'n klein eilandje ergens daar naast de echte grote eilanden. Maar nou, ten eerste zou ik zeggen, als ik moet kiezen tussen het weer in Nederland en het weer hier, alhoewel jullie nu een beetje warm tropisch weer hebben, is het hier toch wel, ja, vele malen beter. Je hebt 1 seizoen, dat is zomer. En we hebben ook nog een frisse wind dat meehelpt met de hitte, vergeleken met Nederland. Maar daarnaast, naast alleen het weer, is de natuur op Bonaire, vind ik, heel erg bijzonder. Ik heb ook opgeschreven, het is een soort van healing paradise. Want voor mij, als ik in contact sta met de natuur, als ik het water inga, als ik nationale park inga, als ik de natuur ervaar, dan word ik versterkt en verfrist op een manier waar ik eigenlijk, ja, dat heb ik nog nooit meegemaakt. Dus dat is super mooi van Bonaire. Je kan echt tot je rust komen. En daarnaast is er sinds de statuskundige veranderingen van 2010 natuurlijk ook heel veel veranderd op Bonaire. Ik ben zelf nu, denk ik, dat is 14 jaar geleden, dat ik voor het eerst op Bonaire was. En toen was ik nog heel klein natuurlijk, maar van wat ik herinner is het echt een andere wereld. Er is heel veel bouw, er wordt heel veel gebouwd, er wordt heel veel geïnvesteerd. En er zijn heel veel projecten, niet alleen gelinkt aan de overheid, maar ook particulieren die zich inzetten om dit eiland nog mooier te maken. En door die ontwikkelingen is er ook een enorme diversificatie, noem ik het. Er ontstaat een nieuwe sopi, een sopi criollo, met heel veel verschillende mensen. Mensen van Europees Nederland, Curaçaoënaars zoals mezelf, maar ook mensen uit de regio. En die komen allemaal samen en die wonen allemaal hier. Volgens mij heb ik ooit gehoord dat er 52 nationaliteiten op Bonaire wonen. En allemaal in harmonie. En dat is echt heel erg bijzonder en heel erg mooi om mee te maken. Nu vraag je je misschien ook af, ja, maar hoe is dat praktisch? Hoe voelt dat om daar te wonen? Is het niet heel klein? Hoe zijn de mensen? Is het niet heel saai? Nou, wat ik kan vertellen is dat Bonaire eigenlijk zo leuk is als je het zelf maakt. Er zijn best wel wat activiteiten te ontplooien hier. De natuur staat daarin natuurlijk vaak centraal. Maar ook de cultuur staat daarin heel vaak centraal. Er zijn zelfs bijvoorbeeld vegetarische restaurants voor mensen die geen vlees eten. Er is een Arabisch restaurant. Er is een restaurant met een Michelinster. Zou je niet denken, maar dat is op dit klein eiland wel te vinden. En ook de mensen waarmee je omgaat, daarmee bouw je je eigen feestje eigenlijk. Over die mensen kan ik zeggen dat het de lokale mensen vooral hele lieve mensen zijn. Het zijn mensen met heel veel mensenkennis. Met heel veel kennis van hun eigen cultuur, van de natuur. Die houden van hun taal. En dat betekent wel soms dat het een beetje moeilijker is om verbinding te maken met mensen die hier hun hele leven hebben opgegroeid. Maar daar doen we iedere dag ons best voor. En dat maakt het ook leuk om die verbinding te blijven proberen te maken. Je vraagt je natuurlijk ook af hoe het zit met de werkomgeving op Bonaire. Dat is wel anders dan Europees Nederland. Judith noemde het al een beetje. Er is hier sprake, ik kan even spreken voor het openbaar lichaam in ieder geval. Want daar heb ik zelf gewerkt, daar werk ik zelf.
Er is nog een beetje sprake van een hiërarchische organisatie en cultuur. Dat kan een beetje frustrerend zijn, maar dat heeft ook zijn reden. En daar wordt er natuurlijk ook aan gewerkt. Verder kan ik ook zeggen dat er een bepaalde mate van een collega van me omschreef het als een familiecultuur. En daarmee wou hij zeggen dat, omdat het zo klein hier is, nemen mensen soms dingen heel persoonlijk op. En zijn de verhoudingen soms heel erg dubbel. Iemand waar je mee omgaat op je werk, kom je letterlijk na werk meteen weer tegen in de supermarkt. Of op het strand. Of in de club. En dat is dan misschien een beetje vervelend als je iets confronterend hebt waar je mee om moet gaan. Maar daar werken we ook aan. Om het verder te professionaliseren, om die impact van die kleinschaligheid te verminderen. Wat wel super mooi is aan die kleinschaligheid, is dat je een grote impact kan maken met jouw werk. Je kan jezelf eigenlijk onmisbaar maken, heel snel in een organisatie. Omdat er ook heel veel te doen is, word je soms uitgedaagd op manieren waar je zelf niet aan had gedacht. En dat is heel erg mooi van dit proces. Nou, dan kan ik even nog iets zeggen over TOP, het Top Traineeship en het leertraject. Ik vind het een hele interessante traject, omdat je vooral ook nog steeds in die groeimindset kan blijven zitten. Als je een jaar, 2 jaar afgestudeerd bent of net afgestudeerd bent, heb je vaak soms toch wel een beetje behoefte aan, een beetje in die academische en leermindset blijven. En wat ik mooi vind aan TOP en de trainingen die TOP biedt, is dat je een beetje... Oh, sorry, ik zie een vraag. Ik kom zo meteen op die vragen. Dat je je een beetje kan... wat wil ik zeggen? Sorry. Wat ik mooi vind aan die trainingen, is dat je een soort van een verbinding maakt tussen het theoretische en het praktische. Je zit niet alleen na te denken of te horen in zo'n training over wat de theorie is omtrent financiën of omtrent van alles en nog wat, maar je krijgt ook de tips om dat in de praktijk te brengen. En je krijgt ook meteen de kans om dat in je eigen organisatie toe te passen. En dat is heel erg mooi. Verder kan ik zeggen over de Top Community dat het een automatische netwerk is. Je hebt meteen een groep van ondertussen 60, meer dan 60 man, die allemaal dit traject hebben meegemaakt en waarmee je kan sparren, die in contact kunnen zijn in een organisatie waar je zaken mee moet doen. En dat is gewoon heel erg prettig. Nou, dan sluit ik even deze presentatie af en dan kan ik vragen beantwoorden. Als je nadenkt over te solliciteren, heb ik de volgende tips. Wees vooral jezelf. Er is, die moet... oh jee. Oh, waar is Terrence? We zijn Terrence eventjes kwijt. Hij was nota bene midden in zijn tips. Nou, we gaan even kijken of we Terrence terug kunnen halen. In de tussentijd, volgens mij, daar ben je weer. Ja. Gelukkig. Ga je gang met je tips. Waar heb ik geluid? Het geluid? Hier staat ja, we kunnen je horen en ook zien. Tangen, sorry. Zo. Kijk. Ja, dit is de reden waarom we het samen doen hier. Nee, mijn excuses. Ik viel even, mijn batterij liep leeg en ik viel even weg. Sorry. Tips voor het solliciteren, was ik aan het zeggen. Wees jezelf. Dat is natuurlijk het beste. En denk graag na over wat jouw krachten zijn, maar ook wat jouw ontwikkelpunten zijn. Je hebt in dit traject, vind ik, de kans om te groeien en te werken aan de dingen
wat je wil versterken. Dus je moet echt volgens mij nadenken over wat die dingen zijn en ervoor gaan. Ik zou zeggen om ook echt vragen te stellen, kritische vragen te stellen. Daar houden we van. Het is ook een give and take. Dus wees open voor nieuwe ervaringen. Jij brengt natuurlijk iets, maar er wordt ook iets van je verwacht in de organisatie waar je belandt, in de gemeenschap waar je belandt. Dus wees open om daarin een beetje mee te gaan misschien. Wees geduldig, want soms duren dingen echt lang. En dat kan echt voor frustratie zorgen. Maar uiteindelijk, vind ik, is het altijd wel een mooie ervaring. Nou, verder zeg ik, have fun. En wellicht zie ik je snel op Bonaire als die mooie KLM-vliegtuig hier landt. En kunnen we bij Spice Beach die mooie cocktail drinken. Ja. Nou, dat was een beetje wat ik te vertellen had. Ja. Ik zie in ieder geval 4 vragen aan jou, Terrence. Virginia die vraagt zich af. Geef eens een voorbeeld. Wat is nou zo frustrerend aan die hiërarchie op de werkvloer? Ja. Nou, ik denk dat het vervelend is als jij graag wilt gaan. Hè? Je hebt een opdracht gekregen en soms is die opdracht niet helemaal duidelijk. Hè? Maar dan vul jij dat zelf in. En dan heb je een idee en dan wil je daarmee gaan. Je wil aan de slag gaan, je wil mensen spreken, je wil iets opschrijven, je wil dat de bestuurders of besluitmakers daarover een standpunt innemen. En je wil echt iets teweeg brengen. En soms moet dat echt zijn tijd nemen, omdat jouw afdelingshoofd of directe leidinggevende daar naar moet kijken. Dan moet de directeur van de directie daar naar kijken. Dan moet de directeur van de afdeling Financiën daar naar kijken. Dan moet die van P&O daar naar kijken. Dan moet het bestuurscollege daarover een besluit nemen. En die heeft een politieke bezwaar misschien? Ja, en dan zit jij met de gebakken peren zo'n beetje. Nou, dat is vervelend. Omdat je echt wel wil gaan. Omdat je ook, ik weet voor mezelf hoor, je bent opgegroeid een beetje met dat idee van, je bent jong, je moet gaan studeren en je moet een bijdrage komen leveren aan je regio, aan je land. En dan wil je die bijdrage leveren, maar het is niet wat, dat gaat niet zo snel. Het is niet wat zij hadden verwacht van jou. Het is niet wat jij verwacht van hun. Dat kan frustrerend werken. De manier waarop ik daarmee omga, en dat is een leermoment voor mij geweest tijdens dit traject, is dat ik vooral ga steunen op de communicatie. Right? Als iets mij dwars zit, als ik merk dat een grens van mij voorbij is gegaan, dan moet je dat communiceren, moet je dat zeggen. En het is ook, vind ik, prima om misschien moet ik dit niet zeggen, maar je leidinggevende een beetje aan te klagen of te beklagen van, waarom loopt dit niet? Ik zei het ook, het is een give and take. En het hele punt van top is om de bestuurskracht op Bonaire te versterken. En dat loopt niet eenmaal heel smooth en heel makkelijk. Dat gaat met vallen en opstaan. En enigszins wordt, denk ik, verwacht van jou ook dat je je kritisch opstelt en dat je ook een soort van de misstanden aanpakt. Ja, dus eventjes een deelvraag, want er zijn nog een heleboel vragen. Dus vind ik een goede vraag van Paola ook, die zegt, die vraagt, moet je de opdrachten zelfstandig uitvoeren of krijg je ondersteuning van je mede-collega's? Of verschilt dat dan weer per opdracht? Nou, in principe heb je bij ieder werkplek gewoon een begeleider op de werkvloer. En het is wel een beetje afhankelijk van hoeveel ruimte je krijgt. Afhankelijk van de opdracht hoeveel ruimte je krijgt om een opdracht uit te voeren. Wat ik zelf merkte is dat ik enigszins heel veel ruimte heb
gekregen omdat men vertrouwde op mij. Dat vond ik heel erg mooi. Maar zoals ik ook zei, vaak heb je anderen. Ben je er nog tegen? Hier. Opnieuw. Sorry. Ja, vaak heb je anderen nodig om hier een opdracht uit te voeren. Ja. Heel veel kennis is in mensen, zeg maar. Dat staat niet geschreven op papier of in beleidsstukken of kan je nalezen in een bibliotheek of zo. Het is echt een soort van kennis van mensen. Het is... Ja, duidelijk. Dat is, dus daar ben ik afhankelijk van anderen. Wacht. Ja. Ik ga even door. Vond je het, want dat vind ik ook een goede vraag. Het zijn allemaal goede vragen hoor. Maar vind je het traineeship uitdagend? Is het een goede aanvulling op de studie, in jouw geval bestuurskunde, die jij hebt gedaan? Oh ja. Ja, dat kan ik volmondig zeggen. De traineeship biedt jou de kans om toch een beetje in een semi-vertrouwde omgeving, een semi-veilige omgeving te ontwikkelen. Het is zeker een aanvulling op je studie. Als ik kan praten over bestuurskunde, de studie wat ik heb gevolgd is heel breed en is ook relatief theoretisch. En hier zit je echt in the thick of it. Je zit vol in de praktijk en je zit vol te maken met mensen. En je moet zelf die afwegingen maken. En ja, dat is toch anders dan wat er staat geschreven in een boek. Of de theorie die een man in 1960 heeft opgeschreven in een artikel. Dus dat is toch wel echt een aanvulling. En doet je echt enorm groeien. Bijvoorbeeld, Terrence, aan welke training heb jij nou het meeste gehad tot nu toe? Ja, ik denk dat, ik weet nog toen ik begon met mijn studie, zei een professor, bestuurskunde is mensenwerk. En toen had ik niet door wat dat betekende. Toen ik hier kwam en echt aan de slag ging, begreep ik dat het echt om mensen gaat. Mensen die besluiten moeten maken, mensen die input moeten leveren, mensen die het werk uit moeten oefenen. En daarin is vertrouwen enorm van belang. Mensen moeten je vertrouwen om met je mee te werken. Een training die daarop focust is The Speed of Trust. Dat wordt gegeven door de heer John Soliano hier. Hij heeft zelf een opleiding gevolgd daarover. John Maxwell School of Leadership volgens mij. En het gaat om hoe je eigenlijk het vertrouwen van mensen in jou vergroot. En dat gaat over dingen zoals integer zijn. Je afspraken nakomen. En dat zijn soms confronterende zaken voor ons die zijn opgegroeid in een omgeving wat niet superveel aandacht besteedt daaraan. Het is ook confronterend voor de omgeving hier op Bonaire, die soms niet de afspraken nakomt. Ja. Dus dat is een training waar ik echt heel wat aan heb gehad, om steeds weer stil te staan en te denken van hoe vergroot ik het vertrouwen van mensen in mij op dit moment, in deze situatie. Ja. Daarbij moet je natuurlijk ook altijd dicht bij jezelf blijven. Dat is een hele mooie, vind ik. Ook resilience building, ook van John Soliano was ook een mooie. Het is oké als je faalt. Dat is eigenlijk de boodschap van die training. Mooi, hele mooie dank je. Terrence, laatste vraag voor jou. Ja. Althans, in het blok. Het is vrijdag. Wat ga jij vanavond doen? Hoe ziet je weekend eruit? Mooie vraag. Ik ga vanavond, denk ik, niet uit. Ik ga bakken. Ik heb een paar bananen thuis die een beetje niet super goed meer zijn om te eten. Dus ik ga bananenbread bakken. Mijn weekend ziet eruit dat er is morgen, dus zaterdag, een wedstrijd van Arte di Palabra. Daar ben ik nog nooit eerder naar geweest. En dat wordt gehost dit jaar op Bonaire hier.
En er zijn, als ik me niet vergis, deelnemers van alle 3 de eilanden, ABC-eilanden. Dus ik ga, dat is dus van 10 tot 2, ga ik even naar kijken. Op zaterdagavond is er een salsa band bij de Club Trocadero. Dus dat ga ik waarschijnlijk even lekker naar salsa muziek luisteren. Vanochtend ga je naar Echo, toch? Met ons. Jeetje, Pam. Echt waar, live doe je dat tegen me? Jeetje, Pam. Nou, misschien kom ik een uurtje langs. Wat gaan we zaterdag doen, weet je wat? Ja, ik heb het vandaag gehoord inderdaad. Ik heb de mail niet gelezen, sorry. Sorry. Nou, ik spreek Terrence dus even aan, want morgen gaan we ook met Top naar Echo in Rincon. En Echo is een stichting dat zich inzet voor de LoRa's van Bonaire en voor de herbebossing. Dus wij gaan in de ochtend van 9 tot 11 gaan we met de Top Community daar eigenlijk kijken. Dus vandaar dat ik net aan Terrence vroeg, en wat ga jij zaterdagochtend dan doen? Ja. Okay. Ik ben het even vergeten, sorry. Ja, nee, dat kun je dus ook doen. Je kan je inzetten voor de LoRa's. Je kan je ook inzetten voor de donkeys. Maar dat ga ik dus misschien een uurtje doen. En op zondag denk ik dat ik even langs het strand ga. Er is genoeg te doen. En het strand natuurlijk. Dat moet ik zeggen. Want, Terrence, Masha dankie voor dit moment. Blijf bij ons. We gaan zo meteen naar Danique. Ik wou ondertussen even, want ze is er, we kunnen haar niet zien, maar wel horen. Toch even Amber aan jullie voorstellen. Ik vertel al even, Amber is Amber van 't Hof. En Amber werkt dus voor het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Vooral dat. En Amber, als wij jou ook kunnen horen, kun je even vertellen, nou, misschien even iets kort over jezelf. Want je bent blond, je bent slank, in mijn ogen ben jij jong. En je hebt wel degelijk ook een link met de eilanden. Eentje die je niet zo snel ziet aan jou, maar die er wel is. Dus als we het voor elkaar krijgen om Amber eventjes iets over zichzelf te laten vertellen. Is Amber in de hood? Nog niet helemaal. Oké, ja, wel. Kunnen we Amber horen? Ja, we kunnen haar dus niet zien. Maar ga je gang, Amber. Kunnen jullie mij horen of niet? Ja, probeer duidelijk te praten. Ja, dank Tanja en ook dank Terrence voor het mooie verhaal. Ja, zoals jullie misschien inderdaad merken, heb ik een beetje technische difficulties. Ik hoop dat jullie me allemaal goed kunnen verstaan en niet kunnen zien. Ik zat al te kijken of ik even een foto kan uploaden met de Dropbox-functie, maar dat is ook nog niet helemaal gelukt. Zoek me op Facebook of LinkedIn, zou ik zeggen, Amber Hof inderdaad, voor het beeld. Inderdaad, zoals Tanja zei, ik ben vanuit BZK betrokken bij Top en werk samen met Tanja zelf, Judith, Pam en Chris in het Top-team. Top is superleuk en inspirerend project om aan te werken. Dus ik ben heel erg blij dat ik dat mag doen en daarbij betrokken mag zijn. Mijn link met de eilanden is dat ik een paar jaar op Aruba heb gewoond en gewerkt. Ook met heel veel plezier. Dus ik ben heel blij dat ik ook wat terug mag geven aan Caribische delen van het Koninkrijk op deze manier. Wat een papiamento tambe. Imita papiamento tambe. Kijk! En wat heb je gedaan in Aruba precies, Amber? Ik heb een tijdje gewoon in de horeca gewerkt en ook een administratieve functie binnen een klein bedrijf. En daarna terug gaan naar Nederland en hier ben ik de overheidswereld ingestapt. Dus ik heb bij Buitenlandse Zaken gewerkt, voor Koninkrijkszaken ook. Dat was meer voor Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En nu dus bij Koninkrijksrelaties, ook met Bonaire bezig. En vroeger was mijn papiamento beter hoor, maar ik spreek het nu niet meer echt. Dus ik moet iets meer oefenen. Dus als iemand tips heeft, dan hoor ik het graag. Maar ik vind het wel heel erg leuk dat ik nog steeds in de Caribische wereld kan en mag opereren. En ja, zoals ik zei, Top is een heel erg leuk en inspirerend project. En ik leer er zelf ook heel erg veel van. Oké. Dankjewel. Misschien tot slot even Amber. Het zo'n groot ministerie in Den Haag. Kun je misschien nog iets zeggen over
Waarom vinden jullie het zo belangrijk dat deze jonge mensen die hier allemaal meeluisteren, meechatten, ja, dat zij zich inzetten eigenlijk? Hè? Het is natuurlijk heel abstract als ze zeggen de bestuurskracht. Ja, waarom helpt het als zij zich met hun opleidingen, met hun achtergrond en met hun persoonlijkheid eigenlijk inzetten in Bonaire? Ja, veel van jullie die zijn geboren en misschien getogen voor een deel op de eilanden, zijn daarna vaak teruggegaan naar, of nou ja, vaak niet terug, maar überhaupt gegaan naar Nederland om te studeren. En het is dus heel mooi als sommigen van jullie misschien weer terug kunnen gaan naar Bonaire om al die kennis die jullie misschien ergens anders hebben opgedaan, weer kunnen in gaan zetten op Bonaire, om daar ook, ja, de bestuurlijke ontwikkeling is inderdaad misschien een beetje een vage term, maar ook weer wat terug kunnen brengen aan Bonaire om daar overheidsorganen sterker te maken en ook jong te houden, innoverend, en al die talenten daar naartoe te kunnen brengen. Oké. Wanneer ga je zelf naar Bonaire, Amber? Ja, dat hangt ook een beetje af van de reisrestricties nu en de coronacrisis. Dus ik hoop, als dat allemaal kan en mag, zo snel mogelijk. Maar ja, dat is nu heel onzeker natuurlijk. Nou, we hopen in ieder geval dat we te gast mogen zijn op jullie ministerie, als dat allemaal kan, volgens die 1,5 meter regel. Dus als jullie Amber ook willen ontmoeten, dan is ze daar in ieder geval natuurlijk hopelijk gewoon bij, hè? 3 en 24. Ja. Amber, je was uitstekend te horen, Masha Danki. Nou, gelukkig, Dina. Ja, hartstikke goed. Fijn. Danique. Ja, ik heb vol spanning helemaal zin in Danique. Danique Wieske. Ze zal het zelf allemaal vertellen. Ik kan zeggen dat ze trainee beleidsadviseur is. Ook bij dit openbaar lichaam. Maar dat kan ze zelf allemaal veel leuker vertellen. Dus ik geef heel graag de vloer aan Danique Wieske. Danique, kom er maar in, als het lukt. Danique is, ik kijk even Judith aan, volgens mij. Nee, Danique is van de laatste lichting. Dus Danique is eigenlijk net. Danique is bijna een jaar in Bonaire. Dat was wel leuk, want vorige zomer ging Judith met collega's aan de slag om te werven. En het werden 4 dames. Dus, Danique, Ja, mijn laptop hamert een beetje, dus ik hoop dat ik wel goed te verstaan ben en te zien. Uitstekend. Ja? Go ahead. Oh, oké, is goed. Nou, dan ga ik gewoon en hopelijk mijn laptop catches up. Maar ik ben in ieder geval Danique Wieske. Ik ben inderdaad ik ben nu trainee. Wacht even kijken, want ik kan deel media. Moet ik even, ik ben niet zo technisch aangelegd, dus... Wat die van mij? Ja, oké. Nu ben ik er klaar voor. Ik ben dus trainee. Ik ben begonnen in 2019. Ik ben begonnen met 3 andere meiden. Dat is nu dit keer het geval. Het is toplichting 2019 is vol vrouwen. Want we zitten ook met 10 andere dames die het leertraject doen. Zoals jullie misschien kunnen zien aan mijn dress ben ik dus de linker, de kleintje in ieder geval. Ik ben 26 jaar oud. Ik ben geboren op Curaçao. En toen ik 10 was ben ik naar Nederland verhuisd. Ik heb daar gewoon middelbare school gedaan en daarna ben ik gaan studeren. Ik heb ook bestuurskunde gedaan. Maar ik heb hem in Rotterdam gedaan en niet in Leiden zoals Terrence. Na het behalen van mijn bachelordiploma heb ik een poging gedaan tot het behalen van mijn master, maar het was niet helemaal een fit. En ik wist niet zo goed wat ik wilde doen, want ik vond de studie wel super interessant. Ik woonde toen 14 jaar in Nederland, dus ik had het ook echt gezien daarmee. Dus ik heb al mijn spullen gepakt en ik ben naar Curaçao verhuisd. Toen ging het al niet zo heel lekker met de economie van Curaçao, dus ik was aan het solliciteren, maar kon niks vinden, zeg maar. Of in ieder geval niks in mijn afstudeerrichting. En heel toevallig via Terrence kwam ik achter het traineeship. Ik heb meteen gesolliciteerd en ik mag me gelukkig prijzen dat ik ben geselecteerd. Want het was echt ik ben heel blij met mijn beslissing om als trainee op Bonaire aan de slag te gaan. Ga ik ook meteen wat meer vertellen over het trainees zijn zelf en wat de werkzaamheden zijn.
Ik ben dus aangenomen als beleidsadviseur. En mijn eerste opdracht als trainee binnen het OLB was het opstellen van het inkoop- en aanbestedingsbeleid. Mijn presentatie zal iets korter zijn dan Terrence, omdat er veel overlappingen zijn. Want wat ik ook wilde vertellen is dat er heel veel kennis is binnen het OLB, maar dat is heel erg gebonden aan de personen. Dus is ook een hele grote vraag om die kennis op papier te zetten. Dus dat was ook een reden waarom ik de opdracht kreeg om dit op te gaan stellen. Dit heb ik mede gedaan door het interviewen van relevante actoren. Dus verschillende, elke directie koopt natuurlijk in. Elk met een ander bedrag. Bijvoorbeeld wegen, dan gaat het over miljoenen. Maar bijvoorbeeld facilitaire zaken, die moeten ook dingen inkopen. Maar de bedragen zijn wat minder. Maar het is wel belangrijk om in kaart te brengen hoe dat proces gaat. En of er één proces van kan worden gemaakt dat alle individuele inkopen en aanbesteding kan behappen. Dus dat was wel interessant om te doen. Wat daarbij ook bij komt kijken is natuurlijk veel desk research. Er is gezegd dat je gaat het wiel niet opnieuw uitvinden. Dus er is superveel bekend over het inkoop en aanbesteden, bijvoorbeeld in Nederland. Maar ook Curaçao heeft al regels opgesteld. Dus heel veel leeswerk, kijken wat past voor Bonaire, kijken wat niet past. Sparren met bijvoorbeeld mijn leidinggevende, weet je, dat helpt om het een geheel van te maken. Dus door die twee dingen was het mogelijk om het inkoop- en aanbestedingsbeleid op te stellen. Maar terwijl ik daarmee bezig was, kwam corona. Had niemand, denk ik, verwacht. Alles was ook een soort van crisis, ook op werk. Want dan krijg je te horen van primaire processen moeten nog worden gedaan. Maar het opstellen van beleid wordt niet echt gezien als een primaire proces. Dus ik werd van mijn plek eigenlijk gehaald en ergens anders neergezet om wat bij te dragen aan de ontwikkelingen die het OLB moest doorstaan door corona. Eén daarvan waren bijvoorbeeld alle toeristen eigenlijk alle ingezetenen van Bonaire die op het moment vakantie aan het vieren waren in alle landen, maar die vast kwamen te zitten omdat het luchtruim werd gesloten. Dus werd ik onderdeel van het contactteam repatriëring. Dat was heel dynamisch en dat vond ik heel interessant eraan. Het ging van, je moest van alles doen. Je moet contact leggen met de repatrianten. Waar zitten zij? In beeld krijgen wat de mogelijke manieren zijn om ze terug te halen naar Bonaire. Sommige vluchten moesten wij zelf organiseren. Andere vluchten haakten we aan op bijvoorbeeld Aruba of Curaçao. Andere vluchten werden bijvoorbeeld echt door het ministerie van Buitenlandse Zaken in Nederland georganiseerd, waar wij dan ook bij aanhaken. En het gaat natuurlijk ook niet alleen om het vlucht, want wanneer ze eenmaal aankwamen, moesten ze ook in centrale quarantaine, omdat Bonaire is natuurlijk klein, het zorgcapaciteit was toen niet voldoende, dank u wel. Dus moet dat ook geregeld worden. Dus het was een hele proces en ketenpartners moeten dan ook geïnformeerd worden. Ik kan heel inhoudelijk opgaan qua informatie, maar eigenlijk is dat het wel. Nu alle twee, zeg maar, de luchtruim is nu weer open met Nederland, dus daar heb ik het ook minder druk mee. Dus nu ben ik eigenlijk 50-50 aan het werk. 50% van mijn tijd ben ik bezig met repatriëring, andere 50% ben ik nog bezig met het inkoop en het aanbestedingsbeleid. Maar Bonaire is eigenlijk niet alleen werken. Er komt veel meer bij kijken als je trainee wordt op Bonaire. En zoals Terrence ook al zei, het is zo leuk als je het daadwerkelijk zelf maakt. Er is superveel te doen. Als je gewoon Facebook een beetje afgaat, gewoon kijkt wat voor evenementen er zijn, dan kom je echt op hele leuke dingen. Zo heb je swim, walk or ride for the roses. Maar wat ook heel leuk is, en dat raad ik jullie allemaal aan om te doen wanneer jullie hier komen, is swim to Klein Bonaire. Het is een hele ervaring. Ik dacht dat ik zou verdrinken, maar ik heb het gered. Het was echt super leuk. Wat ook leuk is, we zijn natuurlijk met 4 meiden trainees geworden en we doen ons best. Kijk, iedereen leidt natuurlijk hun eigen leven, maar we doen ons best om af en toe samen dingen met elkaar te doen.
Zodat je ook je eigen netwerk ook hier bouwt. Want ja, ik kwam hierheen en ik had geen familie. Dus je moet wel mensen gaan vinden die bij je past. En ik heb het getroffen met de trainees waar wij mee zijn gestart eigenlijk in 2019. We zijn bijvoorbeeld gaan kanoën. En je had laatst ook een beach clean-up. Dat wordt ook vrij regelmatig georganiseerd. Kan je ook bijdragen aan Bonaire zelf. En ja, dat moet ik ook wel eerlijk zeggen. Ik ging regelmatig uit in Nederland. Aanbod hier is wat minder. Maar ik lieg niet als ik zelf dat ik het elke keer naar mijn zin heb wanneer ik uitga. Dus het is aanpassen en het is nogmaals zo leuk als je het zelf maakt. Maar een persoonlijk leven, zeg maar vrije tijd, werk. Je hebt ook natuurlijk top en top community. En wat daar allebei bij komt kijken. Top geven natuurlijk trainingen. Daar heeft Terrence veel over verteld. Ik ga ermee akkoord wanneer Speed of Trust, Resilience Building waren echt hele goede trainingen. Persoonlijk vond ik de integriteitsworkshop super interessant. Werd heel goed gegeven. Maar zo heb je een breed scala aan aanbod van verschillende trainingen wat je kan volgen. Wij hebben de luxe om te kiezen. En ik zeg wij, dan bedoel ik de trainees. Want de mensen van leertraject zijn wel verplicht om alle trainingen te volgen van dat jaar. Maar omdat zij het in 1 jaar moeten doen en wij in 2 jaar, krijgen we de keuze om te kiezen welke je dan in dat jaar wilt doen. En daarbij komt ook coaching. Ik ben daar een heel groot fan van. Het heeft me enorm geholpen. Vooral, het is niet per se gerelateerd aan werk. Je mag het zelf inrichten zoals je wilt. Als je behoefte hebt aan coaching wat betreft werk, dan richt je het zo in. Als je meer behoefte hebt aan persoonlijke groei, aan persoonlijke coaching, dan kan je dat ook aangeven en dan wordt het aangeboden. Ik heb meer mijn focus gelegd op een persoonlijke groei. En ik ben dankbaar aan mijn coach, want ik merk aan mezelf dat ik binnen het top traineeship wel enorm ben gegroeid. Wat ook leuk is natuurlijk de topopdrachten. Ik ben nu in mijn afrondende fase van zowel het contactteam repatriëring en het opstellen van het inkoop- en aanbestedingsbeleid. Dus mag ik binnenkort aan mijn 3e opdracht gaan beginnen. En je krijgt wel de ruimte, of in ieder geval ik heb de ruimte gekregen om hem zo op te stellen of aan te geven wat ik zou willen leren, waar ik bij welke directie of bij welke afdeling ik zou willen werken, om zo wat meer te leren wat bij mij past. Dus die vrijheid wordt wel gegeven binnen het OLB, of die is mij in ieder geval aangereikt. Ik kan alleen over mijn persoonlijke ervaring vertellen. En natuurlijk ook de top community. Ja, je volgt de trainingen natuurlijk met andere trainees en de mensen van leertraject. Dus je bouwt daar al een band. En Pam, die jullie ook net hebben gezien, die is heel hard bezig met top evenementen organiseren. En daar kan je natuurlijk ook vrijblijvend aan deelnemen. En dat is super leuk, omdat je dan mensen van een andere lichting leert kennen, met andere functies binnen het OLB, buiten het OLB. En zo bouw je wel een band met elkaar. En dat maakt ook voor werk makkelijker, want dan heb je natuurlijk korte lijnen. Want, goh, ik heb jou gezien, jij bent ook van top. Zou je misschien dit voor mij kunnen doen? Dus dan gaat het natuurlijk wat sneller soms. En het is natuurlijk gezellig. Ik hou van gezelligheid. Dus ik probeer altijd aanwezig te zijn. Dus ik ben morgen wel aanwezig bij de Top Doet. Dus zodoende. Ja. Hartstikke goed. Mag ik je iets vragen? Tuurlijk. Ik heb straks een vraag over wat doe je met kerst? Denk daar even over na. Maar inderdaad, best wel een vraag. Misschien moeten we daar maar eventjes mee beginnen. Er zijn natuurlijk van die dagen, officiële feestdagen, dat je normaliter misschien met je familie bent. Is Top dan min of meer jouw familie? Of nodig je jezelf bij Judith uit op de porch? Lijkt me ook heerlijk. Maar weet je, wat doe je dan? Nou, Judith is wel een soort van moederfiguur, dus dat geef ik wel toe. Maar ik ga met feestdagen. Mijn moeder is natuurlijk nog wel in Nederland, maar de rest van mijn familie is op Curaçao. Dus ik vlieg vrij regelmatig naar Curaçao.
bijvoorbeeld vrijdagavond, zeg maar vrijdag naar werk en dan kom ik zondagavond of maandagochtend terug en dan meteen door naar werk. Dus dat is dan ook fijn om, ja, in mijn geval, mijn familie is op Curaçao en ik woon dan op Bonaire. Het is een heel kort afstand wat je dan kan afreizen. En met mijn moeder hebben we gewoon afgesproken. Mijn moeder komt met een verjaardag hierheen. Of meestal rond wanneer het wat kouder is in Nederland. Dus dat komt er wel gewoon bij kijken. Je weet wat, zeg maar, mijn vrienden zijn natuurlijk ook nog in Nederland. Ik wist dat ik wilde verhuizen. Ik wist ook dat ik naar Bonaire of in ieder geval naar de Antillen wilde komen. Dus dan komt er ook wel, de afstand komt er gewoon bij kijken. En dan is het aan ieder om het zelf in te richten hoe hij het zelf wilt. Ja. En Danique, hè? Maar wat ik met kerst ga doen, ik ga naar Curaçao. Nee, sorry, ga maar. Nee. Ik beantwoordde gewoon de vraag van Kevin, wat ik met kerst ga doen. Ik ga naar mijn oma op Curaçao. Oké, great. Danique, een vraagje, want nou ben je trainee, hè? Ja. Hoe vind jij dat de begeleiding is op de werkvloer? Kijk, je bent geen stagiair, ook echt helemaal niet. Je krijgt eigenlijk een volledig salaris, je bent eigenlijk bijna een volledige werknemer. Dus wat is jouw positie, vind jij, als trainee? Eigenlijk vind ik mijn positie, het voelt aan als een normale beleidsadviseur. Ik moet eerlijk, zeg maar, als ik voor mezelf mag praten, mijn begeleider gaf mij enorm veel vrijheid. Dus dat vond ik ook wel fijn. Maar indien ik vragen had, weet je, haar deur was altijd open. Ik kon altijd aankloppen, dat gaf ze ook altijd aan. En wat ook wel heel fijn was, er was toen ook een workshop, die werd georganiseerd door het RCN, over het inkopen en het aanbesteden. En mijn begeleider meldde me gewoon aan. Dus er is wel een bepaalde toewijding, heb ik wel gemerkt, van mijn begeleider in ieder geval, die wel interesse heeft in mijn ontwikkeling en daaraan ook wil bijdragen. Maar ze geeft me wel de vrijheid om te doen en laten wat ik wil om mijn opdracht te behalen. Ja, oké. Hey, en als je dan naar een van je trainingen moet, volgens mij zijn het er iets van 6 per jaar of zo, zeg ik even uit mijn hoofd. 8, toch? Misschien 8, zijn er 8. Moet je dan heel erg onderhandelen met je werkgever van ja, luister, ik heb Speed of Trust vandaag. Dus ik ben er even niet. Is er dan veel begrip of moet je dat heel erg, moet je heel erg voor jezelf opkomen? Sorry, mijn laptop haperde. Zeg maar of ik moet opkomen wanneer ik naar trainingen moet? Of? Ja, als je naar een training moet, is dat makkelijk te regelen met je werkgever? Of moet je dan heel erg negotiëren? Nee. Kijk, op het moment dat ze ons aannemen, dan weten ze dat wij een toptrainee zijn. En dan weten ze ook wel wat daarbij komt kijken. Dus in principe gaf ik gewoon elke maand aan. Deze maand heb ik deze trainingen, dus deze dagen ben ik afwezig. En mijn begeleider op werk zei gewoon, oké, is prima. Dus verder gaat dat wel vrij makkelijk. Ja. Paola vraagt in de chat, en daar kan misschien Danique op antwoorden en straks ook Judith iets over zeggen. Vind ik een goede vraag ook, is je begeleider ook degene die jou coacht? Zijn dat één en dezelfde persoon? Danique? Nee. Je begeleider is echt de persoon waar je naartoe gaat op werk, over werkzaamheden. Als je vragen hebt over je opdracht of je iets niet snapt of je hebt gewoon begeleiding daarbij nodig, dan ga je naar je begeleider. En je coach staat volledig apart van het OLB en van werk. Dat is gewoon iemand die, een soort life coach, zeg maar. Dat is het in principe. Ja. Oké. Ik kan het wel veel mooier maken dan dat is, maar in principe zijn dat de twee. Ja, nee, dat is heel duidelijk. En dus ook heel belangrijk echt dat die coach losstaat van die werkvloer, toch? Want dat geeft ook een neutraliteit. Hey, en dan als je nu naar de toekomst kijkt, hè? Ik vind dat je er heel gelukkig uitziet. Wat denk je van, nou, Bonaire is wel kaas voorlopig en misschien wel voor de komende jaren? Misschien wel. Kijk, ik heb ook eerder aangegeven, ik heb mijn master niet afgerond. En dat wil ik nog steeds wel heel graag. Dus misschien dat ik na mijn trainee meer een beeld heb van
waar precies ik wil werken binnen het overheid. Dan weet ik ook mijn specialisatie en dan kan ik dat gaan studeren. Maar ik kom zeker terug. Of Bonaire of Curaçao, ik weet het niet. Maar ja, de Antillen is wel kaas. Dat zeker weten. Mooi. Ik ga zo naar jullie toe. Misschien nog eventjes voor jou, Danique. En mensen, blijf vragen stellen. Hè? We hebben nog ongeveer 20 minuutjes. Dus vraag gerust. Oh, bam. Andrew. Andrew heeft 3 vragen. Oké. Oei. Andrew. Oei, Oké. Bam. Oké, bon. Ik ga beginnen. Laten we met de eerste beginnen. Is het hele goede vragen? Dit moet ik meteen toegeven. Is het mogelijk om thuis te werken? Dat is heel erg afhankelijk van je begeleider. En of ze de ruimte geven om dat te doen. Maar nogmaals, kijk, dat heeft Terrence ook gezegd, communiceren. Kom voor jezelf op. Heb je daar behoefte aan? Ga vooral het gesprek aan wat de mogelijkheden zijn. Soms is het mogelijk, soms niet. Ja, en Terrence heeft een aanvulling en dat is dat het OLB zich daarin aan het ontwikkelen is. Dus misschien zijn wij nog even in de ontwikkeling, maar wanneer jullie er komen, dat het dan wel mogelijk is. Laten we daarop hopen. Hoeveel vakantiedagen zijn er? Zo uit mijn hoofd 23? Bij ons wel, oh dat hoor ik. 15 officieel, hè? Oh, het is 15 officieel, hoor ik net van jullie. Maar bij ons is het 23. Ja, Bonaire voelt zeker aan als vakantie. Dat moet ik eerlijk toegeven. Dus natuurlijk heb je makkelijke werkweken, wat lastigere werkweken. Na een lastige werkweek meld je je gewoon af van social media, van alles. Ga je gewoon naar het strand, even bijkomen en dan kan je maandag weer gewoon volop tegenaan. Dus het is uiteindelijk wel een vakantieeiland. Dus nogmaals, je haalt eruit wat je er zelf instopt. Welke salarisschaal kom je terecht als toptrainee? Ik denk dat Judith daar het best antwoord op kan geven, want dat durf ik zo 1, 2, 3 geen antwoord op te geven. Ja, we gaan even naar Judith. En als jij, jij daarna, Danique, de vraag van Jessie zou willen beantwoorden over de opdrachten. Judith is nu aan het lopen. Oké, Danique, dan gaan we even, want ik weet niet wat Judith aan het doen is. Volgens mij opladen. Opladen. Dus misschien kan jij nog even Jessie antwoorden. Van, zou je iets, even heel concreet over je opdracht. Is het net als tijdens de opleiding, bijvoorbeeld dat je een rapportage moet maken? Of zijn het gewoon onderwerpen waar je tijdens je traineeship op richt? Goeie vraag. Elke opdracht is natuurlijk net iets anders. Kijk, die van mij was echt het opstellen van het inkoop- en aanbestedingsbeleid. Dus het onderwerp is natuurlijk het inkopen en aanbesteden, maar het concrete resultaat wat ze verwachten was een beleidstuk. Dus daar werk je ook echt aan. Bijvoorbeeld mijn andere opdracht was bijvoorbeeld contactteam, repatriëring. Daar ben je gewoon bezig met mensen terughalen, contacten leggen met repatrianten, dat onderhouden, zorgen dat ze terugkomen, dat faciliteren. Dus het verschilt heel erg qua opdrachten. Kijk, dat waren mijn opdrachten. Ik weet niet of Terrence wat over die van hem kan vertellen. Heb je ook meteen een beeld, hebben de mensen een beeld van wat de verschillende opdrachten kunnen zijn? Gaan we even naar Terrence en daarna gaan we, denk ik, even naar Judith voor die... Judith, lees jij mee in de chat? Ik lees mee. Bam. Oké, maar Terrence, nog even misschien kort eventjes een voorbeeldopdracht. Misschien een opdracht die je heel leuk vond? Ja. Ik neem een opdracht wat ik zelf niet heb gedaan, maar waarvan ik weet dat het bijvoorbeeld echt wel eigenlijk gedaan moet worden hier bij OLB. En ik hoop dat iemand misschien de kans krijgt om dat te doen. Ik heb het niet gezien. Ik weet dat er bijvoorbeeld werk gedaan moet worden met betrekking tot de sportfaciliteiten. En eigenlijk sportbeleid over het algemeen op Bonaire. Er bestaat een hele actieve voetbalcommunity. Laatst was er een championship en er waren meer dan volgens mij 2000 man in het stadion hier in het centrum van Bonaire. En dat is heel mooi om te zien. Maar als het aankomt op sportbeleid in de breedte, is dat niet heel goed opgezet. We moeten beter gaan kijken naar welke voorwaarden
er moeten zijn om subsidie te krijgen. We moeten beter de sportfaciliteiten gaan beheren. We moeten ervoor zorgen dat sport op school beter geregeld wordt. Dat kan een opdracht bijvoorbeeld zijn, waar een trainee zich mee bezig gaat houden. En dat betekent dat je bijvoorbeeld op een plan moet opstellen, right? Waarin je omschrijft van hoe kunnen we dit aanpakken, wat middelen hebben we daarvoor nodig, en met wie moeten we samenwerken. Het kan ook zijn dat je praktischer aan de slag moet gaan. En bijvoorbeeld dingen echt gaan organiseren. Dat je moet ervoor zorgen dat in de praktijk bepaalde activiteiten plaatsvinden. Dus dat is, zoals ik ook zei, heel afhankelijk van wat de opdracht is. Maar het is ook vaak afwisselend. En dat is mooi. Dat is leuk. Judith. Behalve de vraag, hebben jullie integrale veiligheidsdeskundigen nodig? Natuurkundige ingenieurs. Zijn er ook wat algemene vragen? Dat vond ik eigenlijk, we hebben inderdaad nu met 2 bestuurskundigen te maken. Kun je iets zeggen over de profielen? En daarna mensen gaan we naar salarisschaal en dat soort dingen. Dus misschien eerst iets over wat heeft Bonaire nodig? Of wat heeft Top nodig? Oké, dat vraag je aan mij. Ja? Ja. Oké. Nou, Top. Oké. Heb je je microfoon? Top is uiteindelijk, het initiatief is het... Nee, is goed. Het is goed zo. Hoor je mij? Goed in de microfoon praten. Oké. Ja. Oké, hoor je mij zo? Oké. Top is uiteindelijk bedacht om het versterken van het ambtelijk apparaat. De focus ligt dus heel erg op openbaar lichaam. Of daarnaast een RCN, de Rijksdienst Caribisch Nederland. En de overheids-NV's. Dus de overheids-NV's kun je bedenken als een airport, een telbo, een WEB, water-elektriciteitsbedrijf. En de stichtingen. En in dit geval, stichting is bijvoorbeeld een Fundación María Dal, dat is het ziekenhuis. Stinapa, een stichting die door het OLB de opdracht heeft gekregen om de natuurparken te onderhouden, te beschermen, et cetera. Wat wij gaan doen, is dat wij opdrachten / vacatures uit deze organisaties gaan verzamelen. We zijn hier te gast bij het Openbaar Lichaam. We hebben 2 trainees vanuit het OLB. Omdat in de kern is dus het programma ontwikkeld voor het versterken van het overheidsapparaat. Maar er zijn natuurlijk tal van andere profielen die zeer welkom zijn hier. Als we kijken bijvoorbeeld naar gezondheidszorg, als we kijken naar geestelijke gezondheidszorg, de communicatieadviseurs. Het kan eigenlijk van alles zijn. Veiligheidsdeskundigen, noem het maar. En bijvoorbeeld ook, vraagt Jonathan, ook een WEB, dus een elektriciteits- en waterbedrijf? Het WEB heeft, en dat was eigenlijk wat ik zei, hè, volgende keer gaan we daar dieper op in. Maar ik kan nu al vertellen dat het WEB, het Water-elektriciteitsbedrijf Bonaire, heeft aangegeven dat ze openstaan voor young professionals. Ook daar, hè, wat hebben we overal hier? Veel bedrijven, organisaties hebben vergrijzing. Er zijn veel mensen die tussen nu en 10 jaar uit gaan stromen vanwege pensioengerechtigde leeftijd. En dat moet opgevuld worden. En dat zal niet altijd opgevuld worden door de trainees en door jullie en door hele jonge mensen. Maar het biedt wel kansen en er wordt natuurlijk ook hier best wel voor uitgedacht. Dus vanuit die vergrijzing zie je dat bepaalde organisaties, zoals een WEB, daar vallen mensen trouwens eerder uit vanwege fysieke arbeidsomstandigheden die ook maakt dat ze eerder uitvallen. Of nieuwe innovatieve technieken waarmee gemerkt moet worden, waarop hier op dit moment de kennis er niet van is. Dus op zich kan het heel breed zijn, maar we moeten niet vergeten dat de basis is het versterken van het ambtelijke apparaat. En daar gewoon young professionals met bepaalde kennis en kunde die de gelegenheid bieden om in het ambtelijk apparaat binnen te komen en daar hun ervaring op te doen
maar ook hun kennis te delen en binnen te brengen. En natuurlijk hopen we dat van een aantal van deze young professionals mensen besluiten om hier inderdaad korter dan wel langer, en wij hopen natuurlijk heel lang, te blijven en zich te vestigen en mogelijk in de toekomst, I don't know, huis, gezin, whatever. Dat is natuurlijk een van de dingen die we hopen. Ja, oké. Judith, er zijn heel veel vragen over nog profielen. Hè? Bijvoorbeeld, maak ik kans als HR? Nou, laten we dat heel even parkeren en even we hebben nog 10 minuutjes naar de praktische zaken. Hoe zit het met, eventjes over die salarisschaal en dan misschien iets over huisvesting. Want daar zijn ook vragen over. Ja. Dus misschien eerst de doekoe. Ja, ik denk wel in eerste instantie, dat is wel een vraag. Ik weet niet in hoeverre voor veel mensen duidelijk is wat top eigenlijk is. Jij kwam wat later binnen. Mijn presentatie is nog niet voorbij gekomen. Dat hoeft ook niet. Maar laat ik dus in een nutshell dan even vertellen. Top is georganiseerd in een samenwerking met het Openbaar Lichaam en het ministerie Binnenlandse Zaken Koninkrijksrelaties om het versterken van het ambtenaarapparaat. Dat is dus 1. Wat houdt het in? Het houdt voor traineeship in een 2-jarig traject. Mensen met Caribbean roots. Mensen van de eilanden of mensen die hier al heel lang op de eilanden hebben gewoond. Maar mensen die eigenlijk veelal van de eilanden, Bonaire, Curaçao, Aruba, merendeel Sint Maarten, Statia, Saba, most welcome. Maar veelal dus van de eilanden naar Nederland gaan om te studeren. Daar een studie doen op HBO-WO-niveau, afgestudeerd zijn, hun diploma hebben en een traineeship willen volgen. Het traineeship is 2 jaar. Je verbindt je dus voor 2 jaar aan top. En binnen dat traineeship van 2 jaar ga jij, als we het dan weer hebben over een openbaar lichaam, diverse opdrachten uitvoeren. Het kan ook zo zijn dat je bijvoorbeeld naar Fundación Mariedal, het ziekenhuis, en dat je daar binnen de organisatie diverse opdrachten gaat uitvoeren. Wat we belangrijk vinden is dat je als trainee in de gelegenheid gesteld wordt om een organisatie te leren kennen. En jouw kennis en kunde op de diverse vlakken, noem het bijna maar, bij te dragen, uit te proberen, et cetera. Tijdens die 2 jaar verbind je je aan inderdaad het traject, wat we noemen het leertraject. Zittende ambtenaren, zoals we dat noemen, mensen die hier al langer zijn en werken, mogen dat in een kortere tijd doen. Als trainee doe jij daar langer over. Dus je hebt 2 jaar de tijd om te kiezen uit diverse trainingen. Er is heel veel gesproken over persoonlijke ontwikkeling. Dat is dus ook heel erg belangrijk. Maar er zitten ook hele praktische trainingen in. Beleidsschrijven, overheidsfinanciën, communicatie. Dat soort dingen. Dus als je je verbindt aan een traineeship, kom je werken. Maar je komt ook zeker voor jezelf te ontwikkelen. En dat verwachten we ook van je. Top biedt inderdaad naast dus een baan met diverse snuffelen overal. En 2 jaar lang trainingen. Een community waar Pam ook wat verteld heeft. Hè? Een vereniging, activiteiten. Omdat wij vinden, en met z'n allen wij, dat die community maakt dat je ten eerste sneller hier landt en aardt. Maar dat maakt ook dat er een platform komt, breed, van young professionals, waar in dit geval Bonaire straks wat aan heeft. Ik zeg echt dat Danique, een Terrence, een Kenneth en alle spelers zijn straks onze nieuwe directeuren web, Celibon, zijn onze nieuwe eilandsraadsleden en mogelijk wel ooit eens in de toekomst onze gezaghebber. Want daar willen we eigenlijk naartoe. Gegeven. En dat is top. En vanuit daar denk ik, als je dat allemaal in je hoofd hebt en je zegt nog steeds, dat wil ik wil me committen. Ik wil me committen aan het bouwen van een community. Ik wil me inzetten inderdaad om een bijdrage te leveren, mezelf te ontwikkelen en mijn kennis die ik heb vanuit de schoolbanken te delen. En je hebt Caribbean roots, dat is echt heel erg belangrijk. Je moet iets hebben met de eilanden. Je moet de taal spreken, je moet weten hoe het wonen en werken hier is. En bij voorkeur ook echt gestudeerd hebben in Nederland en je diploma hebben. Dat zijn eigenlijk de randvoorwaarden. Ja. Dan kom je op, wat dan allemaal? Ja. Juist. Nou ja, praktisch is inderdaad
Natuurlijk, als we kijken binnen een OLB, dat beleidsadviseurs, dus de bestuurskundigen, de juristen, de wat bredere studies, rechten, dat zal altijd wel ergens in passen. Maar bijvoorbeeld een Celibon, het vuilverwerkingsbedrijf, is op zoek nu, dat weet ik dan toevallig, naar iemand die zich bemoeit met kwaliteit en innovatie. Fondation Mariadal, hebben jullie ook nog niet gehoord, is op zoek naar iemand inderdaad met een bredere studie, maar ook iemand die weer gaat zitten op de kant van kwaliteit. Dus echt in de diepte, alsjeblieft jongens, blijf ons volgen, blijf Facebook volgen van Top, blijf de Facebookpagina van WeConnect volgen en haak aan die 9 september. Ja, heel snel. Okay. Ja, salaris, verhuizing. Ja. Oké, heel snel. Ja, 1 minuut. Salaris is inderdaad afhankelijk van waar je werkt. Want een toeristbureau, wat inderdaad een veel kleinere organisatie is, een stichting, zal minder betalen dan een openbaar lichaam met een groot ambtenaarapparaat. Waar we naar streven is rondom een bruto salaris van dollars, we hebben de dollars, van rondom 2500 bruto te zitten. Al deze zaken kom ik op terug op 23 en 24 september, want iedereen gaat nu gillen, het is duur, daar kom ik niet van rond. Haal adem jongens, ik ben er nog steeds, ik heb een prachtig leven en ik kan heel vaak een happy hour doen. Dus, maar goed, gemiddeld 2500, maar dat kan dus fluctueren. Waar zit je, welke organisatie? Hetzelfde inderdaad als arbeidsvoorwaarden, want je komt in dienst van de organisatie zelf. Top/BZK, dankjewel, ministerie Binnenlandse Zaken, Koninkrijksrelaties, die zorgt voor je ticket, de verhuizing, 3 maanden woonruimte. Ik zag hem voorbij komen, ja, bij voorkeur met elkaar, ja, daar zit een gedachte achter, die gaan we de volgende keer dan ook bespreken. Ticket, woonruimte 3 maanden, vervoer, je kunt ergens naartoe, je hoeft niet alles op de fiets te doen voor 3 maanden. Verhuizing, een kleine verhuizing, want we praten over young professionals. Het is niet genoeg om je hele huis en woning mee te nemen, je huisraad. We helpen je eventueel straks daarna met het zoeken van een woning. Daar word je in begeleid na die 3 maanden. En in principe, en 2 jaar lang dus trainingen, een personal coach. Ik inderdaad op de porch met mijn barbecue met kerst. Kevin, most welcome, altijd, jij helemaal. Pam, die ontzettend veel activiteiten doet en de hele community die daar omheen hangt. Dus het is echt een project van 2 jaar. Het is niet, ik kom even werken. We selecteren ook mensen die inderdaad wat hebben met dat communitygevoel. Mm-hmm. Met allerlei diverse dingen, maar je moet daar wel wat mee hebben. Ja, oké, Virginia, ik zie al je vragen. Is er een mogelijkheid om zelf je container te regelen? Volgens mij, Judith? Ja, ik zou dat zelf lekker niet doen. Want ik ben zelf ooit eens verhuizen met een container gekomen. Het is heel veel hoofdpijn, het is heel veel geld. En dan moet je ook nog zeker weten dat je 2 jaar daarna hier blijft. Want we zijn heel blij met mensen die willen blijven. Er worden intentieverklaringen getekend, maar het is natuurlijk niet een garantie. Want je kunt bijvoorbeeld nu zien wat er gebeurt in de wereld met een COVID, een tegenvallende economie, et cetera. Het streven is inderdaad, je komt, je geeft, je krijgt en we hopen dat je hier blijft. Maar er moeten wel mogelijkheden zijn en dat moet je ook wel willen. En dat moet ook kunnen, want het kan ook tegenvallen. En je kunt ook zeggen, weet je, nee, mijn hart ligt toch op Curaçao. Ik ga naar Curaçao. Dus er is heel veel mogelijk, maar zo mijn primaire reactie, ik zou het even niet doen. Op de container. Oh. Dus er maar ronden af. Ik zie ook nog heel snel, Judith, moet je een diploma van een Nederlandse onderwijsinstelling hebben of mag het ook van de Universiteit van Curaçao bijvoorbeeld zijn? No. Ik ga heel vervelend zijn. Vooralsnog hebben we echt, je moet een HBO-WO-diploma hebben vanuit Nederland. Met alle respect naar Curaçao, maar dit is echt voor ons om mensen terug te halen vanuit een Nederland. Ik ken ook mensen die bijvoorbeeld hun master, Curaçao gedaan hebben, master in Nederland en nu hier zijn. Een trainee van nu heeft dat gedaan. Eerste studie Curaçao afgerond,
naar Nederland. Ze wist niet hoe snel ze terug moest komen. Heel hard aan haar master gewerkt en teruggekomen hier. Dat vinden we oké. Maar vooralsnog gaan we er echt van uit dat het een Nederlandse opleiding moet zijn. Dankie. Tot slot, lieve mensen, ook verliefd worden in Bonaire kan. We hebben een trainee baby. Er is van alles mogelijk op het gebied van de liefde. Heel veel mooie dingen zien wij ontstaan. Misschien toch ook even leuk om mee af te sluiten. Wij gaan echt afronden. Ik wil iedereen heel erg bedanken. Pam Everts, Pam, dank je wel. Amber van het ministerie van Binnenlandse Zaken. Chris, je was er en je was er niet, maar toch wel een beetje. Natuurlijk heel hartelijk dank Danique en Terrence voor jullie presentaties. Ze zijn ook allemaal te vinden. Luc, niet te zien, maar achter de schermen heeft dit allemaal mogelijk gemaakt. Dat we te horen zijn, te zien zijn. Van Luc krijg je die keurige mailtjes. Dus waarschijnlijk na het weekend kun je dit ook allemaal nog terugkijken. We zullen Judith haar PDF, haar PowerPoint ook toevoegen. Data. Woensdag 9 september. Webinar. Woensdag 23 september. Hopelijk Den Haag. Waar Judith ook dan is. Donderdag 24 september. Hopelijk Utrecht. Waar wij ook allemaal zijn. Een heel bon weekend. Judith wil nog wat zeggen, doe maar. En daarna, heel snel daarna, begint dus de sollicitatieprocedure. Online kun je daar van alles van vinden, vooral op de website van Top Bonaire. Dus we gaan in een stroomversnelling, hè. 23, 24 september en dan gaan we meteen door met online solliciteren. En dan zijn de sollicitatiegesprekken in oktober. Je vliegt ergens half januari. En 1 februari zit je misschien wel naast Kenneth of naast Danique gezellig aan het bureau van het OLB. Hoppie bon. Danique, heel goede tip nog. Hè? LinkedIn, Facebook. Stel ze gerust. Volgens mij hebben we alles besproken. Jullie gaan richting lunch, wij gaan richting happy hour. Dankjewel. En voor allemaal een heel bon weekend. Ayo. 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 Ciao.